Het theehoes is nou nog een bouwplak, maar helft van de sponsors en vrijwilligers wordt er stadig terugwerk om het gebouw op te knappen. De stichting hoopt door sponsoring het laatste yield dan nog binnen te krijgen en dan zou het theehoes van Zimmer iepen kunnen. Wij moeten het nu hebben van vrijwilligers, van bedrijven die ons helpen op alle kostprijsbasis. En dan krijg je hulp, maar dan moet het tussen hun andere klussen door. Dus heel vaak is er iets gedaan en dan ligt het weer een paar weken stil. Want dan moet het weer wachten totdat de volgende komt. Op dit stuit zit het theehoes tijdelijk in de aula op het terrein. Er is wel verlet van samenmoedingsplak. We hebben een enquête ook gehouden voordat wij dit gingen starten. En hebben we ook mensen bevraagd daarop van wat zou je ervan vinden als er een theehuis zou komen. En toen zei ze, heel veel was de reactie van oh wat fijn, want je brengt zo vaak een bezoek aan het graf. En dan moet je altijd meteen weer naar huis. En wat zou het nou prettig zijn als ik ook met familie of met andere mensen of alleen even hier kan zitten. Een reguliere snee is denk ik iets van 15, 20 mensen. En dan haast het nog net door de mensen die het even naar het toilet maken of dat soort zaken. Maar bij de hoogtepunten dan ben er 40, 50 mensen. Het zou mooi zijn als er nou iemand zit te luisteren of te kijken die zegt ik heb tijd, ik heb kunde, ik stap erin en ga dat even voor die mensen helpen.